CDA-voorman in Pelemaas, Mustafa Amouch uit Panningen, werd dinsdag 12 januari beëdigd als Tweede Kamerlid door de tijdelijke Kamervoorzitter Khadija Arib. De heer Amouch is in het gebouw der Kamer aanwezig om de voorgeschreven eed af te leggen. Ik heb 2 keer eerder meegedaan met de verkiezingen, toen zat het er helaas niet in. En nu is toch het lot bepaald dat ik toch het voorrecht en de eer heb om Nederland een stukje beter te maken. En dat ik dus nu in de Tweede Kamer zit en vandaag was het dan zover. Het was een verrassing. We hadden er eigenlijk helemaal niet meer op gerekend. En toen kwam Mustafa op een gegeven moment thuis en hij zei van schat, er staat iets te gebeuren. Dus het moest even bezinken, maar ik stond er gelijk heel positief onder. Ik moest wel wat bedenktijd nodig, maar uiteindelijk is dit het resultaat. Staan we hier in Den Haag. Ja. Amouch neemt de kamerzetel over van Peter Oskam. De portefeuille van Oskam bevatte onder andere veiligheid en justitie. Hij is sinds 1 januari burgemeester in Capelle aan de IJssel. Kijk, ik krijg de portefeuilles Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Dus dat gaat over overheden, lokale overheden, maar ook landelijke overheden. Dus als je raadslid bent geweest, maar ook afdelingsvoorzitter, ben je toch nauw betrokken bij het gebeuren. Dus hoe het loopt in de regio, de samenwerking in de regio, dat kun je meenemen naar Den Haag. Dus gewoon, je komt uit het veld. Aan de andere kant heb ik ook de portefeuille Economische Zaken een stukje. Technologiepact, maatschappelijk verantwoord ondernemen, ICT-projecten. Daar heb ik mijn professionele carrière van ASML, waar ik 19 jaar heb gewerkt, afgelopen vrijdag afstand heb moeten doen. Dat was een bijzonder moment. Dat kan ik ook meenemen. Dus dat is een ruime ervaring die ik mee kan doen, maar ik ga er ook maximaal voor om het hier waar te maken. Partijgenoot Hans Landsbergen uit Meijel is ervan overtuigd dat de ervaringen en kennis die Amouch als politicus in Pelemaas heeft opgedaan goed gebruikt gaan worden. Ik denk dat Mustafa heel snel in staat is om, als mensen zorgen hebben over PGB of over veiligheid of over een goede doorstroming vanuit de A67. Ik ben ervan overtuigd dat hij die signalen heel snel doorgaan zal geven aan de desbetreffende woordvoerders hier van de CDA-fractie. Mustafa Amouch zal Pelemaas niet vergeten, maar het is vooral belangrijk naar de toekomst van Nederland te kijken. Heel belangrijk is de ontwikkelingen. Ik wil het nog iets groter pakken, dat is Noord-Limburg, maar ook Brabant erbij. Hè. De ontwikkelingen in technologie en innovatie. En of dat nou op landbouw is of op industrie. Ik denk dat dat hele belangrijke ontwikkelpunten zijn waar de Zuidoost-Nederland zich verder kan ontwikkelen. En wij moeten in Den Haag zorgen dat de regelgeving, dat we die ontwikkelingen blijven ondersteunen. Zodat Nederland ook de positie die ze nu heeft landelijk en in Europa kunnen behouden. Want dat wordt een hele belangrijke uitdaging naar de toekomst toe. Fractievoorzitter van CDA Pelemaas, Wim Hermans, haalt ook de ervaringen en kennis van Amouch bij zijn werkgever ASLM naar voren. Hij heeft een heel brede ervaring en heel gevarieerd in het politieke terrein, maar ook wat zijn werk betreft als manager. En techniek en ICT is zijn vakgebied. Dat komt hem hier ook heel goed van pas, want hij is onder andere tweede woordvoerder van Economische Zaken. En daar spelen dat soort projecten nogal in zijn rol. Maar hij is bovendien een echte verbinder, dat heeft hij in het verleden getoond vanuit zijn afkomst in de gemeenschap vroeger van Helden. Maar ook nu op verschillende fronten. En een prima voorman van een topsportvereniging Bevo. Dus ook daar laat hij zien wat zijn kwaliteiten zijn. Mustafa Amouch gaat 4 dagen in de week werken in Den Haag. In Pelemaas blijft hij zich inzetten als voorzitter van de handbalvereniging Targos Bevo HC. Bevo, dat is een hobby voor mij, dat is heel belangrijk, daar kan ik mijn energie in kwijt. Ik vind dat je altijd een balans moet hebben tussen werken en privé, tussen mijn gezin. En Bevo is toch wel een stuk mijn tweede thuis, dus daar ga ik me toch nog volop voor inzetten. Zijn voorzitterschap van CDA Pelemaas wordt tijdelijk overgenomen door de vicevoorzitter Hans Landsbergen. Tijdelijk zal Hans Landsbergen dat als vicevoorzitter overnemen en we zijn op zoek naar een geschikte kandidaat die weer het stokje kan overnemen. We zijn op dit moment nog drukdoende om te kijken van wie intern in het bestuur geschikt is voor deze functie. Maar we gaan ook zeker extern kijken. Op dit moment liggen alle kaarten nog helemaal open. Niet alleen de politieke ervaring en werkervaring is belangrijk voor Amouch. Hij zal ook de raad van zijn vader niet vergeten. Ik ben altijd resultaatgericht, maar ook altijd op de verbinding gericht. En zoals mijn vader toen zei, stel je niet te hard op dat ze jou breken en stel je niet te zacht op dat ze jou uitwringen. Dus die middenweg wel duidelijk standpunten innemen, maar wel een goede middenweg om door verbindingen te leggen, wel oplossingen te zoeken waar we met z'n allen, zowel in de regio's, maar ook in Nederland een stuk beter van worden.
De fractievoorzitter en de interimvoorzitter hebben veel vertrouwen in Mustafa Amouche en geven hem nog een goede raad mee naar Den Haag. Nou, vooral degene die zelf ook het meeste koestert, waar die vandaan komt, zijn afkomst, ook als jongetje uit Koningslust van vroeger uit. Blijf jezelf, blijf dicht bij jezelf, dan weet ik zeker dat zijn competenties hier, de verbinder, het beste tot zijn recht komen. Luister naar de regio en kijk heel goed van waar we Nederland technologisch vooruit mee kunnen helpen, want dat past helemaal in zijn straatje. Bij de beëdiging was het gezin van Amouche aanwezig. Zij zijn vooral trots op hun man en vader. Ook als ik dit nu allemaal zie, het is zo'n hele belangrijke functie wat hij nu krijgt. En ik ben heel trots dat hij mijn man is hoor, en de vader van mijn kindjes. Ik heb er echt zin in. Als ik me ergens aan vastbijt, dan ga ik ervoor. Amouche bereidt zich de komende weken voor op zijn taken in de Tweede Kamer. Zijn medespeech is gepland op 23 januari als het gaat over de wet normering topinkomens.